4 november was de 5e geboortedag van Willem Breuker na zijn dood. Er werd een avond georganiseerd en wel de presentatie van de website www.willembreuker.com. De door mij voor deze avond gekozen filmfragmenten sloegen erg aan. We besloten daarom deze Keuze van de Weduwe een eigen plaats te geven op de site. Ook werd er live gespeeld door vrienden en natuurlijk het Oud Collectief. Daar zijn geen opnames van gemaakt, maar deze stukken zijn in een andere setting te vinden op de site. In het Bimhuis Amsterdam, waarvan Willem een van de oprichters was en dat tegenwoordig is gevestigd in het Muziekgebouw aan het IJ, dat er door de ijzeren wil van Jan Wolf is gekomen. Een verslag van 4 november 2015, gepresenteerd door Siebert Verster. Een dik uur, vrolijke herdenking van Willem en zijn medemuzikanten. Of wellicht een kennismaking. In Dam Square, composer Willem Breuker mounted a specially built platform to conduct the 1,000 performers in his hymn, Musica 85. Aan het woord Paul van den Bos, de initiatiefnemer van de website en de maker van de uit archiefmateriaal samengestelde biografie die deze avond zijn eerste vertoning had. Meer dan 50 jaar blies Willem Breuker alle lucht uit zijn longen. Met muziek laten horen wat je wil vertellen, daar ging het om. En als het om muziek ging die hem aan zijn hart lag, was niets te veel. Spelen, componeren, arrangeren, organiseren, bestuursfuncties, rechtszaken, zijn orkest en platenmaatschappij. Ik moet er allemaal mee bezig zijn. Soms wil ik wel eens wat anders, maar dat lukt me nooit echt.
In zijn werkkamer stonden meer dan 8000 LP's en 6000 CD's. Jazz, klassiek, smartlappen, avant-garde, opera, theater- en filmmuziek, alles van zijn orkest. In een apart kamertje stonden de partituren van zijn composities, die hij ook wel geamuseerd zijn kindjes noemde. Het zijn er meer dan 500. De eerste noten schreef hij op zijn 12e. Willem speelde saxofoon en klarinet, componeerde voor symfonieorkest, opera, theater- en filmmuziek, 48 scheepstoeters, een carillon, 3 draaiorgels. Maar het meest schreef hij voor zijn orkest, het Willem Breuker Collectief. Willem Breuker wordt in 1944 in Amsterdam geboren en groeit op in een arbeidersgezin. Met zijn broer en ouders heeft hij een sterke band. Al vroeg wil hij iets met muziek, wil pianoles, maar het geld is meer nodig voor schoenen of een jas. Thuis bespeelt niemand een instrument. Daar is alleen de radio, met de jazz. Louis Armstrong, Duke Ellington, Charlie Parker. Maar liever luistert hij naar afwijkende muziek die niet makkelijk in het gehoor ligt. Arnold Schoenberg, Edgar Varese of Charles Ives. Hoe kwam u aan die muziek? Welke muziek? Nou, de muziek, de mensenmuziek. Hoe kwam je eraan? Dat zat er gewoon in. Er was niks tegen opgewassen. Dat was gewoon zo. Daar kon je niks aan doen. Wanneer merkte je dat? Oh, toen ik 4 was of 3 of weet ik veel wat. Wat gebeurde er toen? Wat hoorde je? De muziek was altijd aanwezig. Dat hield me bezig. Dat was eigenlijk het enige wat me echt interesseerde. Behalve later natuurlijk andere dingen, maar ik bedoel, muziek was er altijd bij. Ja. Maar hoe is het echt geobsedeerd door klanken en door muziekinstrumenten en door mensen die spelen, mensen die zingen, mensen die dingen doen met muziek. Dat vond ik wel wat, ja. Vanaf zijn 11e krijgt hij klarinetles. Hij heeft aanleg voor het instrument, speelt veel, maar heeft weinig discipline om oefeningen te studeren. Ik wilde alleen mijn eigen muziek spelen. En eigen muziek spelen betekende urenlang improviseren. Zo komt de beheersing over zijn instrument. Dag en nacht naar muziek luisteren en mee bezig zijn en zelf spelen. Maar ook niet een goede leerling. Het was absoluut een ramp van een leerling op die klarinet. Want ik deed ook niet wat men van me wilde. Ik deed alleen maar wat ik zelf wilde. En dat kon ik dus niet uitleggen aan andere mensen nog. Wat daar de motivatie van was. Waarom ben je tegendraads? Waarom doe je niet wat iedereen doet? Op een goede dag werd mij verteld dat er in het harmonieorkest van Tuindorp Oostzaan een basklarinet vrij was. Dus ik als de sodemieterij naar Tuindorp Oostzaan. Ik werd direct aangenomen. Voor de marsen op straat kreeg ik een tenorsax om dan mee te lopen. Dus dan had ik weer een instrument erbij. Ik maakte ook composities. Dus als iemand anders op zaterdagavond ging dansen of feest ging vieren in de stad of wat je dan ook deed, dan bleef ik thuis en dan zat ik te ploeteren over 3 maten. Want die moesten op papier komen. Het moest. Met kranten rondbrengen verdient hij wat geld en kan een oude piano kopen. Leert zichzelf met heel veel inspanning en discipline componeren. Waar die eerste composities, kon je daar al iets uit aflezen? Als je ze nu zou lezen als volwassen componist, wat zou je er dan van zeggen, denk je? Geklungel natuurlijk. Ja, maar zat er iets in? Jawel. Wat zat erin, denk je? Er zat iets in, heel eigenwijs zat er in ieder geval in. Ja. Althans, in ieder geval niet datgene doen wat iedereen van je verlangt. En dat vind ik wel leuk om aan die noten te zien, ja. Heb je die bewaard? Ja, ik heb alles bewaard. Hoe ging het nou zo ongeveer? Hoe bedoel je? Nou, hoe ging die eerste muziekstukjes? Fluitend of... Nou, dat weet ik niet meer. Maar het waren een soort melodietjes met foute harmonieën, zal ik maar zeggen. Maar bewust fout? Nou, wat ik ervan wist en wat ik er niet van wist, dat probeerde ik toch met elkaar te scharrelen. Dus toen ik iets ouder was, kocht ik een piano. En toen ging het rijk je weet wel, ging eigenlijk voor je open. Je vindt wel, hè? Ja, maar dus altijd eigenzinnig, stout. Dat weet ik niet. Nee, maar wat je zei, je doet gewoon je tegen de draad in.
Nou, dat bleek dus later, ja. Ja. Dus niemand wilde die stukjes die ik maakte, wilden ze spelen. Dat vonden ze belachelijk. Je had echt al Op de muziekschool waar ik dus zat, moest ik bij de directeur komen en zo. Die zei, dit gaat niet, hè, wat jij doet. Absoluut niet te tolereren. En daarnaast was ik verbaal ook nog wel een beetje bezig. Dus ik schreef ook stukjes in dat muziekkrantje van die muziekschool. En daar streek heel veel mensen tegen de haren in, ja. Rare jongen natuurlijk, maar ja. Het kon niet anders, denk ik maar. Het kon niet anders. Nee. Waaruit putte je die weerbarstigheid, denk je? Waar komt die vandaan? Nou, ik denk dat je met muziek iets kunt zeggen wat... Ik hou in ieder geval van muziek die niet datgene vertelt wat iedereen al vertelt. Dus ik denk dat je met muziek heel veel kunt uitdrukken waar het eigenlijk in het leven over gaat. Ja, maar en dat is een hartstikke abstracte flauwekul redenering. Aan de andere kant is hij wel zo heel erg waar. Op zijn 20e speelt hij klarinet, basklarinet, sopraan, tenor, alt en baritonsax. Jazz zo goed mogelijk naspelen interesseert hem niet. Dat wordt al genoeg gedaan. Ik was alleen in jazz geïnteresseerd voor het improvisatie-element, zei hij. Als dat er niet was, interesseerde het me niet. Willem wordt afgewezen op het muzieklyceum, maar wint op diverse jazzconcoursen 2-maal de solistenprijs. En dan gebeurt er dit. In 1966 kwam ik op het Loosdrecht Jazzconcours met een 23-mans orkest. En daar hebben we toen de litanie voor de 14 juni uitgevoerd, wat ik had geschreven, naar aanleiding van de opstanden die in Amsterdam hadden plaatsgevonden. En dat was dus voor de eerste keer dat jazzmuziek, of hoe je het ook noemen wil, werd geconfronteerd met de politiek. Want over het algemeen is jazzmuziek ook een buitengewoon apolitieke muziek. Dat is hem. Zie je wel, de intellectueel met zijn bril op. Een sigaretje in zijn snuffert. In 1966 dacht ik, als ik nu ga, dan pak ik het goed aan, dan ga ik meteen met 23 man. Dat was natuurlijk een buitengewoon provocerend gedrag. To whom this may concern, this can be a message concern. Wat heeft de jury besloten? Toen? Ja? Wat was dat ook weer? Oh, ik werd tweede of zo, ja. Ik werd na veel 5 en 6, omdat dus de een gaf een 10 en de ander gaf dus een 3. Ja, dan wordt het gemiddelde zakt dan enorm naar beneden. Maar het hielp me wel meteen dat ik van de ene op de andere dag wereldberoemd was in Nederland. Het stond in alle kranten. En het was het einde van de muziek. Nu was de totale anarchie aangebroken. Dat schreven de mensen ook en zo. Dus ik had wel veel te spelen meteen daarna. Want iedereen wilde wel eens horen hoe het nou met muziek zou aflopen. Willem, jouw muziek heet dus free jazz. Wat is het essentiële verschil tussen jazz, met als basis samenklank, improvisatie op een gegeven schema en swing, en deze free jazz? Ik vind de benaming free jazz dus verkeerd. Ik zou het liever hedendaagse jazz willen noemen. En de muziek is in zoverre veranderd dat we dus meerdere beats hebben. Het sound is enigszins veranderd en de functie van de instrumenten zijn gelijk geschakeld. Er is dus geen, laten we zeggen, basdrummersbegeleiding, tenorsax, solo. We zijn allemaal even belangrijk. Ja. In een interview schijn je gezegd te hebben dat jouw muziek, om een grote aandacht bij het publiek te hebben, een soort muzikaal theater moet zijn. Wat versta je daar precies onder? Ik vind het dus erg belangrijk dat de muziek niet alleen zich op een podium afspeelt. Het gebeuren dus, het muziek maken. Maar rondom de mensen. Dus mensen erbij betrokken houden. Dus nooit de muziek in de zaal zetten. Het Amsterdamse draaiorgel is zijn muzikale jeugdliefde. In 1967 wordt zijn compositie
concert voor 3 draaiorgels op de Dam uitgevoerd. De man in het witte jasje is Willem. Hij is daar 23 jaar. Met veel zoeken en proberen heeft hij zichzelf de ingewikkelde compositietechniek voor deze instrumenten aangeleerd. Zijn muziek lijkt totaal niet op de populaire liedjes die normaal door de orgels worden gespeeld en bijna iedereen kan meezingen. De meeste mensen begrijpen niet veel van wat ze nu te horen krijgen. Vragen zich af of het orgel stuk is. Improvisatie blijft de muzikale motor. Hij speelt met veel verschillende muzici en in elke denkbare situatie. Concerten, straattheater, politieke demonstratie, doet ervaring op. Dit is een huiskamerrepetitie van de ICP, de Instant Composers Pool. Muzikale afspraken zijn er niet. Composities ontstaan tijdens de improvisatie. In 1974 neemt hij een fundamentele beslissing en richt zijn orkest op. Het Willem Breuker Collectief. En een jaar later platenlabel en muziekuitgeverij BV Haast. Nu heeft hij een bedrijf en zal er 36 jaar lang tot zijn overlijden de leiding aangeven. Het motto is: alles moet anders, te beginnen met de muziek. Vanaf het begin neemt hij afstand van de gevestigde muziekorde, ook de jazz, en zijn muzici gaan hierin mee. Alle muziek is bruikbaar zolang ze niet vastzit in een kader of milieu. Willem combineert uitgeschreven muziek en improvisatie, stapt over traditionele scheidslijnen en verbindt verschillende stijlen en genres. Door een vermenging van serieuze en vrolijke noten betrekt hij zijn publiek meer bij wat er op het toneel gebeurt. Er is meer te zien en te lachen. Samen met een Amsterdams toneelgezelschap leidt dit tot een aantal muziektheatervoorstellingen. Acteurs en muzici bespelen samen het toneel. Humor, parodie en satire zijn vaste onderdelen. Je hebt een motief of idee in je hoofd. Het kan van alles zijn. Het kan een combinatie van instrumenten zijn. Het kunnen 3 noten zijn. Het kan iets heel lulligs zijn waarvan je denkt dat is eigenlijk te ordinair om te gebruiken. Maar dat zit wel als een spin in mijn kop. En dan dat ordinaire haal je er af door het te veranderen. Dus door het ordinaire dan te ontkennen, bij wijze van. Maar dan heb je een begin. En als je helemaal een begin hebt, dan hoef je ook niet verder je huis op te ruimen. Op verzoek schrijft hij graag voor projecten van anderen. Filmmuziek bij een documentaire.
of een compositie voor viool en piano. Hé, Gerard, oude reus, man. Hé, hoe is het? Ja. Hé, makker. Gerard, kun je daar iets voor verzinnen dat het één ding wordt? Voor de oude doorgaat, dus geen wisseling aan. Ja, ja. Ja, zoiets ja. Ja, okay. En als het met die noten lastig is, dan smokkel je me wat hoor. Het gaat toch alleen om het effect, hè? Ja. Ja. Nou, het mag nog meedoen. Ja. Ja. Een opera. Gij woont zo ver en zo hoog, eer u hoorde mijn gebeden. Nou, dan heb ik nog wel iets dat je zeker zeer zal boeien. Dus kijk heel goed om je heen, dan zul jij er niets van missen. De Schelfzee, de Rietzee, de Schelfzee, de Rietzee. Toen jouw volk kwam uit Egypte, trokken zij hier dwars doorheen. Toen jouw volk kwam uit Egypte, trokken zij hier dwars doorheen. Op het droge, op het droge, op het droge, op het droge. Die de grote Schelfzee spleet, die Israël ontkomen deed. De farao met heel zijn heer, die stortte hij in water neer. Maar ik ben van Als het orkest 25 jaar bestaat, gaat het voor de 10e keer op tournee door Amerika en Canada. This is a band you must see, schrijft het Amerikaanse muziekblad Downbeat. In de jaren daarvoor heeft het succesvolle wereldtournees gemaakt. Japan, Indonesië, Zuid-Amerika, China, Australië, heel Europa. De eerste reactie op een gegeven of wat je wil is altijd het beste. En alles wat je daarna aan gaat zitten slijpen, dat maakt het minder. Want het maakt het minder brutaal en dat wordt het een beetje gelijkmatig en zo. Meer acceptabel of weet ik veel wat. En dan klopt het allemaal beter. Laat ik zo maar zeggen, het klopt beter. Maar bij mij hoeft de muziek helemaal niet te kloppen, want daar ben ik niet voor. Ik hou heel erg van misverstanden. Mensen op het verkeerde been zetten, maar ook een indruk achterlaten waarbij ze totaal niet weten wie je bent of wat je eigenlijk doet. Dus dat heel erg contrasterend, heel tegenstrijdig vind ik wel leuk. Vind ik wel goed, ja. Als ze het maar niet weten, als ze het maar niet begrijpen, vind ik prachtig. Dan stroomt mijn bloed beter door de aderen.
zal ik maar zeggen. Ja. Ja. Ik ga net zo lang door tot ik erbij neerval. Maar het moet voor mij ook een eeuwige twijfel en een eeuwige ontdekkingsreis of een eeuwige groot vraagteken blijven. En dan kan ik veel maken. En dan ben ik aan mezelf verplicht om veel te maken. Oud Collectief speelt een stuk uit Faust, film uit 1926, waarvoor Willem in 2004 de opdracht kreeg nieuwe muziek te componeren. Volgend fragment, 1981, Holland Festival. Ah, jonge E. Hier werd muziek voor Rijnbert gespeeld door Rijnbert de Leeuw. Een stuk uit 1994, een lichte satire op Rijnberts eigenzinnige en beroemde vertolking van de pianowerken van Satie. Han Benning speelde mee voor deze gelegenheid.
Han Benink en Willem vormden ook jarenlang de New Acoustic Duo, waarmee ze rondreisden wanneer ze daar tijd voor hadden. 2011 interview met Jan Wolf. Na de dood van Willem, zomer 2010, en net voor de dood van Jan, zomer 2012. Voordat Jan initiator en vechter voor het bouwen van het muziekgebouw aan het IJ werd, was hij speler in het collectief vanaf het eerste uur. Hoe kwam het dat jij daarbij kwam? Dat kwam omdat ik als hoornist ongelooflijk nieuwsgierig was naar alle andere muzieksoorten dan alleen de klassieke. En ik weet niet precies wanneer, ik denk dat het 62 geweest is, dat ik gebeld werd of ik mee wilde doen met een aantal muziekvakstudenten van het conservatorium en wat jazzmuzici. Er was een componist, daar had iemand een groot stuk geschreven en dat moest gespeeld worden. Nou, dat was heel normaal. En ik vond het ook heel leuk, omdat het avontuurlijk was. En zo heb ik voor het eerst Willem Breuker ontmoet. En ik was dus gewend in mijn klassieke muziekwereld dat repetities allemaal keurig georganiseerd waren. En toen kwam ik ergens in een kinderspeeltuin of zoiets met enorme rotzooi. En dat was voor mij ook al leuk en ik vond het al prachtig. En er waren wat vrienden bij. Onder andere Hans Vonk, de dirigent, en Pieter Boersma, de fotograaf, die speelde toen cello. Ja, dus dat was toen het grote orkest wat Willem formeerde. Nou, ik heb Willem had dat orkest Ja, Willem had dat bedacht, dat daar een groot stuk. En wat ik me nog het beste herinner, was natuurlijk de sfeer van op een andere manier dan repeteren dan ik gewend was. Maar dat komt er toch op neer dat je een lessenaar voor je neus hebt met noten. En dat je dat speelt, want daar ben je voor gevraagd. Nou, er stond er in die partituur, of in mijn partij, en in de partituur van Willem stond een heel groot zwart kruis. En daar kwamen we dus, al spelend kwamen we bij dat zwarte kruis. En toen hield iedereen op, want toen, wat bedoel je daarmee? Toen zei hij, oh ja, dan mogen jullie allemaal spelen waar je zin in hebt. Dat was dus voor ons een soort van, maar hoe dan? Nee, dat mag je gewoon doen waar je zin in hebt. Nou, dat was een soort rare, ja, maar hoe dan? Ja, maar dat klinkt niet. Ja, nee, dat maakt er niet uit. En hij wilde dat we ontzettend van leer zouden trekken. Dat we daar, nou, dat hebben we ook gedaan. Ja, dat heette toen het orkest 1966. Heb je ook nog een prijs mee gewonnen? We zijn toen op jazzconcours, Loosdrecht jazzconcours geweest. Ja. En daar hebben we gespeeld. Dat was een hoop consternatie, want het was natuurlijk heel veel free jazz. Dat is interessant, want Willem speelde daar inderdaad van die solo's die heel vrij waren. En hij speelde dat heel overtuigend. Dat was eigenlijk direct opvallend, dat als Willem die solo speelde op dat jazzconcours, dan, nou, wat er nou in werkelijkheid op dat jazzconcours gebeurde, dat waren muzici die naspeelden wat de grote Amerikaanse jazz, dus de Sonny Rollins en nou, noem ze maar op, dus Charlie Parker en de grote trompetisten, die werden allemaal nagespeeld. Nou, wat Willem doorbrak, was dat het heel spannend klonk, maar dat iedereen zag dat het niet genoteerd was. En dat het ook niet klonk zoals de improvisatie op dat moment. Dat was de maatstaf destijds. Dat was een vaste schema's. Ja, en ik vond het heel leuk om te doen. Het was op een zondagavond, herinner ik me nog. En ik woonde in de Tweede Helmerstraat. En in die tijd had je nog een melkboer die aan de deur kwam. Ja. En die melkboer die kwam elke dag bij mij aan de deur. En het was een beetje een tobberige man. En dan gaf hij de bestelling. En die maandagochtend na Loosdrecht kwam die man weer tobberig binnen. En zei, ja meneer, heb ik u misschien gisteravond op de televisie gezien? Ik zei, ja, dat was ik. Oh, zou u misschien met mij kunnen afrekenen? Want ik rekende 1 keer per maand met hem af. En hij dacht, die man die speelt zulke krankzinnige muziek. Ik moet die man niet meer 1 keer per maand laten afrekenen. Ik moet nu mijn geld hebben. Willem speelde een tijdje in Criterion in de bioscoop, als daar films gedraaid werden. Ja. Speelde hij tussen de voorfilms en de hoofdfilm, speelde Willem 10 minuten. En dan was ik altijd gefascineerd door zijn manier van spelen en door zijn gave vorm. Dat vond ik toen, want ik dacht, wat is er nu? En ik vond dat zelf toen een gave vorm.
Want hij speelde dan wel heel wild, maar dan hield hij er ook weer mee op en dan deed hij iets anders. En het was altijd boeiend. Met andere woorden, later toen ik met hem speelde in het collectief, heb ik dat geleerd, dat Willem van nature geen noot te veel wil spelen. Hij doet dat niet. En dat deed hij toen ook niet. In zijn solo's, in zijn manier van solo spelen, dus de free jazz, dus wat er in hem opkomt en de thema's die hij wil spelen, die speelt hij. Maar hij speelt ze nooit te lang. En dat is een rare uitspraak natuurlijk, maar dat is wel wat ik dus meer dan 10 jaar op allerlei podia in de wereld met Willem meegemaakt heb. Dat hij ook zichzelf afkapte als hij in een solo te lang vond spelen. Dan, hup, stop, anders. Willem is natuurlijk een heel belangrijk componist en improvisator geweest in een periode dat swingen, wat er zo gepropageerd werd, en ja, dat moest het hebben. En als het de swing niet had, dan was het niet goed. Nou, dat was het einde van een tijdperk. Swing is natuurlijk een Amerikaanse uitvinding en het moet makkelijk zijn, de grote droom, de Amerikaanse droom. En het moet lekker zijn en je moet er ook een beetje op kunnen dansen. En dat was in die 60 en 70 jaren, waren dat de nadagen van het geheimzinnige ding wat ze swing noemden. En Willem die had daar helemaal geen belangstelling voor. Dat was ook helemaal niet nodig. Want parallel was er natuurlijk een hele eeuw Stravinsky en alles aan vooraf gegaan. En dan zit je in die... Precies. En je kwam in die 60, 70 jaren kwam je terecht in een muziekpraktijk van A, de swing was een aflopende zaak. Daar kon je niet langer mee doorgaan. En B, de gecomponeerde muziek begon te klinken... dat was zeer abstracte muziek aan het worden, alsof ze maar wat deden. En dat was natuurlijk een hele mooie combinatie van de free jazz, alsof ze maar zomaar wat deden. Ja. En dat was ook verbijsterend, dat als mensen zoals ik, die suf studeerden, stukken van Xenakis speelden, en die stukken die konden we goed spelen. We hadden eerlijk gezegd een trefkans van 85%. En een deel, dat konden we gewoon nog niet goed spelen. Nu kunnen de muzici dat wel. Die zijn er nu. Dus die ontwikkeling die was toen al ingezet, die gaat nog steeds door. En Willem speelde stukken en het klonk eigenlijk net zo als Xenakis. En dat is natuurlijk een jaar of 10, 20 is dat een heel interessant en ook tot nadenkend stemmende periode geweest van wat zijn we nou aan het doen met die hele abstracte muziek en die free jazz. Nou, die combinatie, die heeft Willem uitzonderlijk goed toegepast in zijn collectief. Hij heeft ook hij is echt een componist. Hij wil echt dingen samenvoegen. Dat is componeren natuurlijk. Dus hij heeft ook in zijn stukken geschreven wat hij schrijven wilde. Bernard Hunnekink vertelt over de cd-box van het collectief die hij en Arjen Gorter samenstelden en in de maak is. Eine Gruppe, die so Musik macht, wie ich mich das immer vorgestellt habe. Und zwar darum, dass wir als Musiker nicht nur Noten spielen, wo wir für gelernt haben, dass wir die spielen können, sondern dass wir uns selber, jeder sich selbst ausdrücken kann in der Musik. Also man ist nicht nur eine Maschine, die Noten, die ein Komponist auf sein Zimmer zu Hause ausgefunden hat, reproduzieren muss, aber man ist selber jemand, die sich äußert, die sich nach außen vertretet. Das ist das Wichtige. Das ist, glaube ich, eine von den wenigen Gruppen, das Kollektiv, wo das auch so ist. Und darum spiele ich darin. In die Gruppe spielen ist eine Art Lebensweise. Ich weiß nicht, ob du das versteht, eine Art zu leben. Ich glaube nicht, dass ich so viel musikalisch und musikalisch-sociologisch hineininterpretieren kann. Für mich ist es die Manier, worauf die Leute durch die Welt gehen, was mich sehr anspricht.
und eine Art Zusammenleben von 10 Leuten, die manchmal Monate zusammen sind und niemals Krach haben. Das finde ich hervorragend. Das ist für mich das Wichtige. Man hat das Gefühl, und das ist auch so, wenn man diese Gruppe am Spielen sieht, das sind gute Freunde, die haben viel Spaß. Und das haben wir auch, aber wir haben nicht so eine Pfadfinder. Aber wir haben eine Sache, dass wir sind motiviert über dasselbe. Wir haben dieselbe Idee über wie Musik klingen sollte. Das sind 10 Leute, die sehr gut informiert sind über alles, was passiert in Holland und der ganzen Welt. Aber wir sind nicht die Freunde, die immer so und zusammen und together. Wir sind, jeder arbeitet für uns selbst. Jeder macht was für sich selbst. Eine komponiert, eine spielt, hat eine Jazzgruppe oder so etwas. Jeder hat was für sich selbst. Und ich glaube, wenn es wirklich drauf ankommt, man kann rechnen auf uns. Ja, wir haben eine Verteilung der verschiedenen Sachen, die so passieren mussten. Das teilweise informell, teilweise verabredet. Es gibt bestimmte Leute, wie der Willem von Manen zum Beispiel, die ganz gut eingeführt sind in den Kontakt mit den Behörden und offizielle Sachen. Der Rob Verdurmen zum Beispiel hat immer viel gemacht mit der Buchhaltung und Sachen so innerhalb Holland. Ich habe viel mit dem Kontakt ins Ausland mich beschäftigt. So gibt es für alle Leute ein bisschen. Der Leo Kuipers ist der Partner im BVH, der Plattengesellschaft. Und so gibt es eine Art Verteilung von den verschiedenen Sachen, die passieren sollen. Jeder nach seinen Kenntnis und Möglichkeiten. Die Aufbau, wie es funktioniert, ist, glaube ich, doch die große Kraft, die da ist. Das ist Willem Breuker, die seine Musikideen sehr deutlich in Form setzen kann. Er weiß von einem Programm, auch wenn jemand anders ein Stück komponiert hat, dann weiß er das so einzubauen, dass es wieder ein gutes Ganzes formt für das Publikum zum Hören und zum Sehen. Das ist ein sehr großes Talent dafür, die ganze Struktur zu übersehen. Dafür ist Willem notwendig auch. Ich glaube, dass Musik und Theater und alles, was man macht, auf die Straße gehen, spazieren, Kleider kaufen, dass das alles mit Musik zu tun hat. Mit das Leben hat es zu tun und das Leben hat alles mit Musik zu tun. Das ist, denke ich. Wir versuchen durch Disziplin zu treten, ich kann es gut sagen. Ja. Für mich ist Musik wie Leben und Atem und Trinken und Weiber und ja, das ist eine sehr elementäre Sache. Ein Solo ist ganz wichtig für mich, weil ich glaube, dass ich sehr gut spiele. Und ich mag es gern, Solo spielen. Ja. Das ist das Wichtigste für mich in dieser Musik. Wenn es kein Solo gab, dann war ich nicht mehr dabei. Ein Solo spielen für mich bedeutet alles von mir selbst, ist das gutes Deutsch? Ja. Von mir selbst zu zeigen. Alles, was ich habe und alles, was ich über Musik zu sagen habe, das kann ich in ein Solo machen. Und das ist auch das Einzigste, wo Musik übergehen soll. Und nicht eine Prüfung machen jedes Mal mit Studieren, üben, zu Hause üben und dann einen Zettel vor den Nasen setzen und dann nachspielen. Das kann jeder Mensch machen. Das kann jeder machen, verstehst du? Aber ein Solo spielen und die Musik von Willem spielen zusammen hat sehr viel mit den Leuten selbst zu machen. Das geht, manche Sachen kann ich sehr gut spielen und andere Sachen nicht. Und ein anderer hat das auch wieder. Und das soll man entwickeln, das soll herauskommen. Und das ist auch, was überkommt zu das Publikum. Dass das über diese Leute geht und nicht onpersoonlijk nur über Töne. Het Oud Collectief speelt Deining met Han Benink op drums als gast.
Vera Beth speelt Fidget voor violin solo, voor haar geschreven. Willem uit de hoek van de geïmproviseerde muziek en Vera uit de klassieke vonden elkaar in de avant-garde en in humor. Hallo? Oh, woon je hier? Hey. Hey, ik was daar al aan het kloppen. Hoi Willem. Hi, hoe is het met je? Hoi. Ja. Lang geleden. Ja. Hey Willem. Hey, Gerard, oude reus, man. Hey, hoe is het? Ja. Hey, makker. Zo. Nou, ziet er goed uit. Ja, voor een dag in de week, hè? Ja. Best. We moeten... Gaan we daar naartoe? We moeten daarheen. Nou, ga je gang. Ga maar voor. Als je het met z'n tweeën begint te studeren, dan is er soms eigenlijk geen touw vast te knopen in het begin. Je denkt, hé, waarom dit akkoord? Welke kant gaat hij nou weer op? Het duurt even voordat je eigenlijk alle bouwstenen in je hoofd goed hebt verzameld. En dan wordt het eigenlijk een heel flitsend stuk om te spelen en heel opwindend. Is het lastig? Ja. Voor piano wel, voor viool weet ik eigenlijk niet. Er zijn heel veel verschillende karakters naast elkaar. En in het begin denk je, de titel van het stuk alleen al, Zaagzusje Sonate. Ik dacht, ja, sonatine. Word ik nu in het ootje genomen? En dan staat er ergens romantic with a lot of vibrato. Dus je denkt de hele tijd, god, ik moet mezelf een beetje belachelijk maken, bijna. En het staat er allemaal heel... gewoon opgeschreven, maar je moet de dingen hun eigen karakter geven. En sommige dingen zijn een beetje zeikerig of zo. Die moet je dan een beetje benadrukken dat dat dan een beetje zo is. Dus de verschillende karakters naast elkaar. En toen ik nog zag dat in het derde deel een ware kreeftgang was, dacht ik, ja, hoe serieus is dit? Een kreeftgang verwijzend naar Schoenberg. Echt een spiegel in het midden, dus tot daar loopt het en dan loopt het weer helemaal terug. En, ja, het is... Heel veel staat schots en scheef eigenlijk naast elkaar neergezet. Ja. En de verbindingen die je moet maken, die zijn eigenlijk aan ons. Ja. Die moet je eigenlijk over de kop draaien. Ja. Dus hoe sneller het kan. Het begin, ja, en dan helemaal gewoon alsof je een razende idioot naar de eind... Gewoon, ik dacht net te langzaam. Ja. Ik doe het even gewoon. En het is misschien ook wel aardig als je dus met dat gezeik van het derde deel, als je het zo hoep-tak, dat is dus kunst, dat is zaagzusjes in de kunst. En dan dus toep-tap, als een zenuwenleier. Ja. Dat was in de planning. Dat was in de planning, wat ging even. Het klinkt hier het einde, zeg, dat hockey hier. Het hockey is hartstikke goed hier. Het klinkt fantastisch. Gaan we. Nog sneller. Okay. Als het kan. Jezus. Ja. Moet je een hoge metronoomcijfer neerschrijven? Oh, sorry. Nou ja, goed. Dan kun je dat heel erg breed en samen doen. Oh, graag. Ja. Ik dacht dat we dat een razende tempo, maar... Ja, maar het moet wel... Ja. En dan, dat mag eventueel ook weer langzamer, maar dan weer in het tempo. Hier. Oh ja. We gingen wel heel erg ver terug. Ja. Leuk stuk wel, Willem. Ja, jij moet het spelen. Ik niet. Het is wel een klauwen vol, hè, volgens mij. Ja, het laatste deel is behoorlijk aanpoten, ja. Maar dat is natuurlijk ook leuk. En dat derde deel moet eigenlijk inderdaad een beetje wat... zo droog en afstandelijk mogelijk. Ontzettend droog. Ja. En een enorme, ik zal geen woorden
zal er geen niets bij verzinnen, maar ik heb het wel in mijn hoofd. En jij mag in die glissandi, die dingen mag je meer glissandi maken. Dus dat soort dingen. Oh ja. Mag je wel veel meer smokkelen en smieren. Ja. Echt wel smieren hoor, wat mij betreft. Ja, oké. Je hoeft niet al die noten allemaal zo keurig, denk ik. In het laatste deel, hè, bedoel je? Ja. En zelfs misschien bij... Ja, precies, ja, dat soort dingen. Een beetje janken, ja, precies. Een beetje zo achter. Dat is mooi, ja. Ja, het derde deel. Dus heel droog, ja. Ja, dat is een beetje, Webern-achtig. Dat soort... Misschien moet ik de dynamiek ook wel eigenlijk wel wat minder... Ja, dat is goed, ja. Ja. Hey, het tweede deel, wat vond je daarvan? Ja, dat moet ontzettend dromerig. Het zaagzusje denkt na, hè. Het moet heel erg mijmerend en dromerig, weet ik veel. Ja, hier, dit plekje doe ik heel zielig en mooi. Ja, daar moet er een beetje van afdruipen, hè. Dat is zo langs van de piano af. Ierland. Ja, Ierland. Mistig. Mistig, ja. Fjord. Die de overkant niet kan zien. Associaties, ja, daar ben ik gek van. Hoe vaak speelt u nou per jaar met uw band? Het collectief speelt over de 100 concerten per jaar. Dus dat zijn 100 dagen weg? Nou ja, meer. 200 vaak. dagen weg? Nou nee, zo moet je het niet zien. We moeten vaak reizen naar Italië of naar Frankrijk of naar andere prachtige landen in Europa. Dus dan ben je vaak dagen onderweg voordat je je eerste concert geeft. Nou goed, ja. Ik zeg neem een gemiddelde van 200 dagen ben je voor die 100 concerten weg. Dan heeft u nog ongeveer 150 dagen over. En in die 150 dagen componeert u kleine stukken, grote stukken, songs, filmmuziek. Ik heb u gevraagd om een lijstje te maken wat u dit jaar bijvoorbeeld gecomponeerd heeft. Ja. Nou, lees het maar even voor alle mensen thuis. Ja, god. Ik bedoel, niet ja, god, gewoon voorlezen. Ja. Ik zal het, kijk, na die fantastische productie Deze Kant Op, dames. Ja, die dus eind vorig jaar plaatsvond. Zodat kunt u zich nog ongetwijfeld herinneren. Ongeveer, ja. Arrangeerde ik het pianoconcert van George Gershwin in F. Dat duurt een half uur voor het Metropoolorkest. En dat moet u allemaal uitschrijven, die nootjes? Al die noten schrijven. Het is een partituur van 160 pagina's. Dat is echt een bloedwerk. Fijn. Ik schreef ondertussen nog een hobo-concert voor Han de Vries. Is het een beetje gelukt? Ja, ik heb het gehoord. Dat heb je misschien wel gehoord. Ja, in Stad Schouwburg. Toch? Toen heb ik iets voor Radio Bremen gemaakt. Hoe lang? Daarna, dat was ongeveer een kwartiertje. Dus dat is ook hoeveel pagina's? In de 50, denk ik. Dus een minuut muziek, dat doet een componist ongeveer toch een dag over ongeveer? Nee, dat is heel wisselend. Ja. Dat hangt er vanaf hoe snel je je tempo neemt. Dus als je het heel snel neemt, dan schiet het niet op. En als je een adagio neemt, dan kun je het behoorlijk uitsmeren natuurlijk. Daarna schreef ik een compositie getiteld De Waakvlam. Voor klaversymbal solo en het Xenakis Ensemble. Dus Elisabeth Sjornatska heeft dat gespeeld. Dus een stuk van 20 minuten. 20 minuten. Ook een fikse dinges. Toen was ik een maand op tournee in Amerika. Ik arrangeerde daarna het stuk Sense Maya van Silvestre Revueltas. Ik maakte een half uur muziek voor, ik denk 10 orkesten in de stad Münster. Want die bestonden 1200 jaar in september dit jaar. Ik heb een half uur muziek geschreven voor amateur-ensembles, harmonie, orkesten, koren. De hele rattenplan. Dus er stonden op goed moment zo'n 500-600 mensen op een plein. En die deden allerlei stukken muziek voor mij. En ook gezamenlijk hebben we nog een stuk uitgevoerd. Heb ik een stuk voor Greetje Bijma geschreven van de zomer. Omdat we een concerttourneetje hadden in Frankrijk. En ze vroeg mij, wil je een stuk maken voor de gelegenheid? Waarom niet? Dat zegt u dan ook? Ja, waarom niet? Waarom niet? Je zit er toch voor, hè? Je hebt er helemaal voor je wordt gekozen. wakker, je wordt... Je moet wat als jongen. Je moet iets doen, ja, precies. Nou, toen hebben we Deze Kant Op, dames nog weer opnieuw gedaan. Nog wat nootjes erbij geschreven. Nog iets veranderd hier en daar, ja. Opgepoetst. Toen heb ik geschreven nog de toneelmuziek voor Kees de Jonge. Ja. En, dat is toch een avondvullend stuk ook weer dat erbij. Dat is een avondvullend stuk, ja. Inderdaad. Ja. Nou, en in de tussentijd heb ik nog al mijn bezonjes natuurlijk met mijn grammofoonplatenmaatschappij BV Haast. En noem maar op. Nee, dat kan me niet schelen, maar dat schrijven alleen nou, als... wel. Maar wacht even, ja. Dat schrijven alleen al, dat zou voor een beetje... Het zou veel meer kunnen zijn als ik niet zo vaak zou moeten optreden. Ja, dat wou ik precies. Ja. Het Dus is matig eigenlijk. Was je voor? Het is matig. Het valt soms mee, soms tegen. Nee, maar nou zonder grap, vind je dit te weinig? Ja, het is te weinig, ja. Het zou veel meer kunnen zijn.
Try a Little Tenderness, Irving King. Een arrangement van Willem met een solo die mij lief is. Gespeeld in 2009 hier in dit Bimhuis.